Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Minister van Financiën Kenneth Gijsberta ziet geen reden om aanvullende financiële maatregelen te nemen voor 2018. Ook ziet hij geen reden om aanpassingen door te voeren in de begroting van 2018. Daarmee reageert Gijsberta op een felle brief van het College Financieel Toezicht van 29 augustus. Daarin doen ze verschillende aanbevelingen aan Gijsberta om de slechte financieel-economische situatie van Curaçao te keren. Volgens Gijsberta heeft hij meer informatie gestuurd naar het CFT en moet de focus nu vooral liggen op 2019. Minister van Verkeer, Planning en Ruimtelijke Ordening Zita Jezus Leïtou maakt in het parlement een duizelingwekkend aantal bekend. Het gaat namelijk om de illegale bezetting van terreinen op Curaçao en dat zou gaan om tussen de 15.000 en 20.000 terreinen die eigenlijk niet toebehoren aan degene die zich daarop gevestigd heeft. Dat aantal is zo groot dat de minister eigenlijk niet weet waar ze moet beginnen. Er zijn daar tegenover nog 250 terreinen klaar voor mensen die legaal dat willen beginnen. De hele situatie rond de illegale bezetting van terreinen is de laatste tijd hoog opgelopen. Voor het komende jaar 2019 wordt er geen economische groei voorspeld. Het cijfer blijft staan op 0%. In 2017 en 2018 zaten we aan meer dan 1,5% negatieve economische groei. In die zin is het een verbetering, maar minister Gijsberta van Financiën gaf aan dat de regering alles zou doen om te zorgen dat er in ieder geval sprake is van een minimale economische groei. Het gebrek aan economische groei op Curaçao, zeker in de afgelopen jaren, is wellicht weerspiegeld in deze foto die de Extra vandaag plaatsen. Het gaat over Mpunda, de Madurostraat, voorheen een zeer aantrekkelijk winkelcentrum, maar de laatste tijd vooral een plaats waar het heel erg stil is en waarbij er veel winkels leeg staan. Een treurige foto om aan te geven dat het niet goed gaat met de economie op ons mooie eiland. Op aanwijzing van het Rescue and Coordination Center heeft de kustwacht gisteren 3 personen aangehouden. Het Rescue and Coordination Center zag op de radar 2 vaartuigen naast elkaar liggen in de omgeving van Klein Curaçao. Bij aankomst van de kustwacht was 1 vaartuig aan het terugvaren richting Curaçao. Daarop trof men 2 mannen en een ongedocumenteerde vrouw aan. Zij zijn aan de autoriteiten overgedragen. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.